Waterman Weegschaal en Tweeling. This is the week van de eerste week van juni. The week begins from 31 tot en met 6 juni. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, de positive alignment of energy. Dankjewel voor de terugkomst. Niet vergeten om te thumbs up en deel deze lezing. Nou, deze week, dames en heren, is over de energie van de butterfly en de vuurdragon, oké? En wat gebeurt is dat verandering, transformatie. You come out of some sort of a low energy issue, problem, situatie. You come achter some sort of a oneerlijk spelletje tegen u. Dat je partner of een vriend of een goed vriendin heeft tegen u gedaan. Some sort of a oneerlijk spelletje met een steermaak of steenbok. Ik zie verdriet voor deze persoon. Mensen nou komen achter wat een jong steermaak of steenbok heeft gedaan in het verleden. En how this person creëert heel veel problemen en issues voor sommige van jullie. Deze persoon is tussen de leeftijd van 18 en 5 dagen. Mensen komen nou achter dat een jong steermaak of steenbok person had some sort of a spyware op sommige van jullie computer of op andere mensen computer. Of deze person is degene dat had some sort of a spyware op je computer verplaatst. En mensen nou komen achter waar deze spyware is en hoe deze spyware op iemand computer heeft gezeten. En dit komt nou even boven water. Donderdag, vrijdag, some sort of abundance, iets komt terug voor jullie. Dit is best wel goed. Abundance is over volmaakte. Ik ken geld, ik ken belasting teruggaaf, dat soort van dingen. Mensen krijgen some sort of onverwacht spoelen, oké? Gaven, cadeau, oké? Dus dat is best wel goed. Een eind komt nou naar de verdriet. Heel veel van jullie ging door heel veel verdriet. En een eind is hier now. Dat mensen recognizen dat de verdriet dat je hebt meegemaakt was gecreëerd door ex-liefde of een liefde. En deze persoon was gewoon degene probeerde te pesten, maar de pesten ging too far. En het was meer dan pesten, weet je. Dus ik ken een ex-liefde dat je hebt een eind met de relatie, een eind kan maken. En dan deze persoon probeert je leven te vernietigen. Oké. In de weekend neem tijd voor jezelf. Sommige van jullie krijgen best veel geld. Het is uitbetalen, een maand waar je wordt uitbetaald. Ga even genieten. Even iets bestellen. Even lekker thuis op de bank. Even Netflixen en iets bestellen, weet je. Neem tijd af voor jezelf. Heel veel van jullie, heel veel geld komt naar jou naartoe. Misschien op zaterdag krijg je heel veel geld, oké? Dus ja, soms is misschien je teruggave en de uitbetalen je salaris. En dat is best wel goed, oké? Dan ik zie dat sommige van jullie komen achter dat er was een corrupte ambtenaar. En mensen nou achterkomen de deceptiveness of a corrupt ambtenaar, oké? En mensen recognize that there was a corrupt ambtenaar die heeft gefalsificeerd some sort of informatie en documentatie. En dit komt even boven water. Deze corrupt person is gewoon corrupt. Ja, ik kan het niet, niks anders zeggen. Maar ik kom op als some sort of a corrupt ambtenaar, oké? Of corrupt ambtenaar. Iemand dat is work in some sort of a institution and die recognize that deze person is zeer corrupt, oké? Dus wees voorzichtig.
Maandag. En de centraal van de week is dat jullie staan stevig in je schoenen tegen een oneerlijke situatie dat was gespeeld. De energie van de dove is nou in de omgekeer. En ik zie dat jullie hebben echt genezing nodig om te overkomen wat je partner heeft tegen jou gedaan. De verdriet is nou over en mensen recognize some sort of an oneerlijk spelletje with de auto. And wat Crave heeft gedaan met een auto. En how Crave heeft gecreëerd en falsificeerd. En sommige van jullie auto is dat ze hebben een camera of some sort of um, uh, it's as if ze volgen jou. Ze zet some sort of a situatie on je auto. Ze hebben je auto te sloten gekopieerd. En diegene is geestelijk niet goed. Als deze persoon was, je was in een relatie of je was getrouwd of die persoon spoort echt niet, oké? Je moet echt op zoek naar help, omdat deze persoon spoort niet. Deze persoon zit je te stalken, oké? En ik zie deze persoon is ongezond, omdat je kan het wel in de oog van de mensen is het niet goed. Ja. En ik weet het niet, als je luistert naar mij naartoe en je bent een lezer of je bent een channeler of je bent een medium. Wanneer je doet lezen en mensen komen op in een lezen en je krijgt de energie. Iets in de verleden komt weer terug en mensen komen achter wat de stiermaker of steenbok heeft gedaan. En mensen komen achter, oh, deze stiermaker of steenbok heeft some sort of a spyware op mensen computer of op je computer. So, het is zoiets dus misschien je was in een relatie met deze persoon of je kent deze persoon niet of it was a one night stand of so and the person was by your thuis and that sort of a thing of the person come vaker bij je thuis, maar deze person have some sort of a spyware op je computer of je telefoon. En deze person probeert je leven te verwoesten. Oké? Sommige van jullie gaat even achterkomen dat een crave reisdocumentatie is vals. Dus ik weet niet als de crave is je partner of wat, maar het komt even boven water. Ik zie dat sommige van jullie dat een crave of een kind voor jou. Je gaat even kijken en een DNA-test kan doen om te vragen. Omdat je vraagt jezelf als deze kind is echt voor jou. Omdat je komt achter dat deze crave is niet eerlijk en oprecht. Heel veel geld komt terug naar jou naartoe, omdat mensen nou hebben achtergekomen wat de crave heeft gedaan. Voor sommige van jullie. Heel veel van jullie is niet klaar voor een relatie, omdat je recognize dat je bent zeer verdrietig en zeer beschadigd van je laatste relatie. En je weet niet als je kan ooit overkomen wat die mensen hebben gedaan tegen jou met je laatste relatie. Je bent echt beschadigd en je moet even hulp gaan zoeken om even met iemand te praten daarover. Iemand dat je weet heeft verstaan en iemand dat heeft door deze moeilijkheid ook meegemaakt. If a fraud that was created by a young stiermaker of steenbok person, deze person is tussen de leeftijd van 18 en 45, komt even boven water. Some sort of informatie komt en ik zie verdriet voor deze persoon, maar het is wat deze persoon heeft gedaan in het verleden en de waarheid komt even boven water. De cycle is nou over omdat deze persoon kan nooit meer reizen voor wat deze persoon heeft gedaan tegen anderen. De energie van de dove is hier en sommige van jullie als je kinderen is niet goed en is niet lekker. Gewoon een beetje saltwaterbad of some sort of a
It's van de Body Shop dat heeft mee te maken met zout en je voelt je best wel lekker. Oké, misschien sommige van jullie is jullie of de kind, het maakt niet uit. Maar ga even iets met zout. Wat voor soort of zout wil je kan verbruiken, maakt niet uit. Ga even voor een zoutwaterbad. Heel veel van jullie kom achter dat je partner echt aan jou met iemand anders in bed geweest en dat doet pijn, oké? En ik zie dat je kan deze persoon niet vergeven. En je gaat echt kijken als de kind is voor jou. Omdat je denkt, ja, als je hebt zoveel geheim tegen mij gehouden, nou weet ik niet als deze kind is echt voor mij. En ja, ik zal zeker, ga niet betalen voor een ander kind als het niet voor jou. Moet je niet doen, oké? Zo heel veel informatie komt nou even boven water. Verdriet voor ik kreeg en die heb gezien wat ik kreeg heb gedaan. Ik kreeg heb betaald om some soort van oneerlijk spelletje te doen. En alles komt even boven water. Mensen is nou van op de hoogte de oneerlijkheid van a crave of for some of you is your partner. Okay, so weet voorzichtig. Mannen, je staat stevig op in het weekend en je krijgt achter te horen heel veel informatie over je partner dat je was helemaal niet van op de hoogte dat je partner was zo en hoe je partner komt aan heel veel geld. Je wordt van je slaaf af om te weten precies wie je partner is en hoe je partner hebben ze verdiensten. En zoiets als jullie man, ik zie dat sommige van jullie zeggen, even wachten, laat me even zitten voor dit, want wat? Dus het is moeilijk. Het is een week dat is best wel moeilijk, omdat het is een week wat sommige van jullie komen achter wat je coworkers hebben gedaan, maar het is een week van meer je partner, meer mensen dat je was in een relatie met. En je staat stevig in je schoenen. En je gaat je kinderen beschermd. En ik zie sommige van jullie gaat even zeggen, ja, ik wil direct scheiden. Ik wil gewoon, en ik zie sommige van jullie gaat gewoon je kinderen pakken even naar je ouders gaan. En werk van je ouders. Sommige van jullie denken, ja, ik kan deze persoon niet zien. Nu, na al wat ik heb gehoord, ja, ik heb geen vertrouwen meer in deze persoon. En de waarheid gaat even allemaal over boven water komen. En ik zie heel veel van jullie maken zorgen voor je kinderen. Heel veel voor jullie. Ik zie some sort of a new start. Dat gaat echt opkomen voor heel veel van jullie van wekens door dat, especially mannen. Je gaat echt stevig in je schoenen staan, oké? En ik zie heel veel geld komen terug van some sort of a oneerlijke oplichterij. Omdat de zeven van zware heeft iets mee te maken met oplichterij. En de waarheid komt uit over some sort of oneerlijk spelletje met heel veel geld. De Raad van Fortune laat je even weten over some sort of reisdocument of auto dat ik kreeg. Some sort of geheim over auto en wat ik kreeg heb gedaan. Met je auto. En sommige van jullie gaat even achterkomen dat ik kreeg hebben afluisteren de wijze in je auto geplaatst. En je gaat even denken, camera en afluisteren de wijze in je auto verplaatst. En mensen worden wat heel veel van jullie en je familie wordt verrast. Verrast of verdriet over wat is bij jou gebeurd. Wat je partner heeft tegen jou gedaan. Dus, dames en heren, ik wens jullie heel veel succes. Namaste, tot de volgende keer.